Welkom iedereen bij Let's Play van wat de fuck dit ook is. Spaland. En wordt dan meteen gedropt. Oké. Okay. We kunnen dus niet naar Sunny Shore toe. Waar gaan we hier naartoe? Dit is de Couple House. Hier kan je heel veel battles gaan houden. In combinaties. En ik ga mijn oude combinatie weer gebruiken. Dat is Chocobo en Quetzalcoatl. En ja, laat me even uitleggen hoe dit werkt. Je krijgt hier heel veel geld voor. En nog redelijk veel experience. Rhyhorn en Vinian. Juist. Op Vinian na heb ik niks. Vinian is op zich... Het is een van de zwakste Pokémon die er is, maar... het is op zich een mooie Pokémon. Spark. En nog Fly, moet iets. Oh, wacht even, Lightning Rod. Dat gaat zuigen. Noem wel Bite op Finian. Dat waarschijnlijk niet heel veel, maar ja, het is iets. Horndrill, waarschijnlijk is dat execute move. Dat gaat zuigen. Als dat ooit gaat raken. Gelukkig heeft mijn equation van 30, dus dat is mooi. Het gaat wel een tijdje duren, want ik wil niet wisselen naar Eden. Wauw, reverse doet zoveel. En Chocobo used pluck. Nee, niet genoeg. Oh. Nee. In ieder geval was ik ook bang dat hij Horndrill zou gebruiken. Maar het heeft zo'n lage accuracy. Fuckzooi. En het is ook iets one hit KO, dat zeggen ze alleen bij moves die er ook echt zijn. Jouw luck is run out, kijk naar mijn luck. Ik heb geen Pokémon meer. Fuck sorry. Nee, ik ga gewoon door en we kunnen toch geen Pokémon droppen, want we zijn nog niet in Pastoria City. Nee, wil ik helemaal niets meer tegen fighting types. We moeten of een flying vangen of een psychic. Combinatie mag ook. Maar een combinatie bestaat niet, zoals ik al vaak heb gezegd. Waar ga je dat de laatste level Pokémon heeft? Seismic Tools. Ben je op zin in de bank voor? Het is op basis van level. Dus ik kan hem niet outkomen. Zoals ik al zei, niet outkomen. Je hebt een beneden, ik heb een Lopunny. Dat is niet jammer dat jij Endure hebt. Wauw, het killt hem ook nog niet eens. Oké. Gained. Bronzor. De laatste. Grassnot op Benary. Maar het is bijna niks, toch?
Exactly my point. Extra sensori. En dit gaat misschien pijn doen. Nee, oké, dank u. Mega Drain. Nou ja, even kijken. Dan moet ik wel even nadenken welke flying Pokémon ik dan nog kan vangen. Maar voor de rest zijn er niet zoveel flying Pokémon in deze game. Althans, die fly kunnen leren. Want jij kijkt meer naar utility. Het is jammer dat ze, ik vind het echt jammer dat ze dood is. Maar nee, dat hij dood is, niet zij. Sorry, maar met een beetje pech ook soms alleen maar vrouwelijke team. Ja, hors d'oeuvre betekent voorgerecht. Er kunnen in totaal 8 gangen zijn in een diner. 7 of 8. Ah, fijn. Apparently. Eerste gang is een voorgerecht, een visgerecht, een soort van groentegerecht, een vleesgerecht, de main dish, een toetje en een drank. Ja, dat is het. Oké. Zit dat? Odin. Faint attack. Doe waarschijnlijk niet zo heel veel. Mist nooit, maar is ook niet zo heel sterk. Gelukkig maar. Wauw, Crescent doet best nog best veel. Nou, toegeeft, dit is ook een zware kat. En level 33 voor hem. Zo mooi zijn ook zo als hier ook een healing was. Of iets in die richting. Ja, daar krijg je 10.800 voor, dat is niet normaal meer. Daryl en Curlia. Oh. Ja, Daryl en Curlia. Oké. Is dat klaar? Bite op jou. En HPPP restoren op. Questcode op. Hij moet toch geheeld worden. En voor de rest kan ik Eden toch at the moment niet gebruiken. Is klaar? Odin level 30. Mooi, Odin. Ik wist niet dat dat kon missen. Crescent heeft niet zoveel zin. Mega Drain gewoon. Please, heb geen static. Voor mij heeft alleen maar levitate. Maar dus, had hij geen levitate gehad, was hij zo zwak tegen een crown types geweest. 1 earthquake en het kult hem meteen. Zo, bite en waarschijnlijk dood. Ja. Maar er was no target, jammer. En een Mr. Mime. Mr. Mime doet de boogie woogie. En dat is volgens mij nou klaar. Ja, oké, doei. Dat was redelijk simpel. Daryl en reporter Valerie. Maar dat is minder. Maar even, Krendo is evolueerd nu al? Ik dacht pas op level 40. Oké. Nou, ik heb er geen probleem mee. Ik vind het wel fijn nou. Zo vroeg evolutie. Evolve to Ripardos. Geen nieuwe moves? Oh. Nog al. Ja, doei, geen Endeavor. Ik ben tot veel bereid, maar geen Endeavor. Nou, mooi.
Gaan we ook niet gebruiken. Take. Give. Is op alles level 30, dat is op zich wel mooi. Op zich, het team wat we hebben, kan voor mij wel de leak aan als ik goed train, maar... Maar dat is een beetje jammer. Ach, misschien een poison type erbij halen, wie weet. Maar zeker een water in de flying. Quizzical to an Odin. Odin is een hele hoofd. En ik heb Moldbreaker. Ja. Bite. En we leggen van takedown op jou. Dit is een mooie stil. Rampardos heeft een van de hoogste attacks van de game. Wat dus betekent dat een takedown wel pijn gaat doen. Vandaar met die horns op zijn hoofd. Swift is zo, heeft zo'n mooi geluidseffect. Takedown. Exactly my point. Het gaat pijn doen. Oké, volgende is een Meryl. Dit vind ik wel jammer van deze battles. Wanneer één persoon nog zoveel Pokémon over heeft. Zoals nu, zendt hij niet die andere ook nog uit. Dus ja, die scientist heeft nog een Pokémon. Maar die zet hij pas uit wanneer die Meryl dood is. Verpest een beetje de flow van de game naar mijn mening. Of tenminste van de battle. Want het kost wel pp om het goed te doen. Oké, volgens mij wordt dit wel een Oko. Is een Oko. Mooi. Het is een critical hit, man. Doe maar luxe. Emilio en Pokémon Breeder Kaylee. Ja, en als het mooie woord had. Veel calorieën, dan zou ik het niet eten. Bon appétit. Ja, bon appétit mijn neus. Ik ben Staraptor kwijt dankzij jou. Best jammer. Deze roze geeft je een diploma wanneer je alle Pokémon's hebt gevangen. Wacht even, waarom is het best wel donker? Oké, buiten is het ook donker, buiten is het fucking bewolkt, maar... Route 213, route 213 is zo donker. Beetje raar. TM92, dank je. Trick room, geen mooie move om te gebruiken. Oké, magical encounter. Ik heb nog iets anders gewoon zeggen, dus... Waarschijnlijk is dat ook niks interessants. Ja, de World Islanden. Ja, zoveel colored Pokémon heeft hij over Lugia. Nou, we hebben Lugia wel heel veel getouched in de laatste paar parts. Ben ik nu achtergekomen. Found the yellow shard. Deze mensen hebben niet echt veel interessante Pokémon, dus ik skip ze maar gewoon even. Vissen, ook niks interessants. En is het ook de footstep? Oké, is goed. Wauw. Oké, lukt steeds aardig. Heel aardig. Heel veel mensen, deze mensen hebben niet echt interessante Pokémon's, dus ik ga zo... Ik ben niet echt van plan om heel veel te laten zien hiervan. Nu ik erover nadenk, kan ik wel een mooie Pokémon krijgen. Die wel het gat vult wat laatst... Wat Staraptor heeft laten vallen. Water. Flying. Bepaalde Pokémon met de naam Wingull.
Als ik die kan vangen, dan heb ik alles meteen weer goed. Nou ja, dat is mijn gedachte. Hij kan surf leren, hij kan fly leren, dus het zou handig zijn om te hebben. Dit is een nieuwe route, by the way, dus een nieuw Pokémon. Het mag dan een ander soort Shellos zijn, maar het is Shellos nonetheless. Ik doe niet aan, ja, het is een andere vorm, dus dan vangen we hem. Nee, we hebben al een Shellos tegengekomen, dus geen niet nog eens een Shellos. Ik zei eens over niet nog een Shellos. En ik vind het nog steeds een beetje raar dat hij geen Water Ground is. Althans, nog niet in deze vorm. Oké, volgende. Een Buizel. Not bad, not bad at all. Dan gaan we een Buizel vangen. Tackle. Tackle me niet genoeg zin om te killen. Dacht ik al. Pokeball, Great Ball, go. Hij blijft ook nog in ook, wauw, niet verwacht. En nou een Buizel. Buizel is beter dan Goldeen. En is minstens ook hoger level dan Goldeen. Is minstens tails like a screw that propels up to water. The tails also slice clinging seaweed. Dan heb ik een mooie naam voor jou. Oké, dat wordt jouw naam. Schrijf ik zijn naam zo goed? Nee, moet zo. Ja. Typhoon. Kijk. Waar heb ik het gevoel alsof Perry nou uit de grond komt en aanvalt? Ja, hij komt uit de grond, hè. Hij heeft ook een typhoon met voor onder de grond. Als het zo vol is, moet denk ik wel lukken. Oké, is er niet. Wauw. Een verrassing. En ik ben voor het kijken. In het volgende deel. Pastoria City Exploren. Ik zie jullie de volgende keer weer. Doei.